Ja, meisken, daar binnen we dan weer op het Maartensplein in Kolm, vlakbij de Maartenskerke. Want we zijn bezig met het programma Door het Vradindorp. En dit is het dorp Kolm. Je weet, we beginnen altijd met het eerste item, de Kolmerkot. Nou, hier komt er, de Kolmerkot. We weten, het is een man. We weten, hij is geboren in Kolm. We weten, hij is bekend van radio en televisie. Nou nog een paar vragen. Kolmerkot. Even een vraagje. Wennen jou in Kolm? Nee. Nee? Nou, hij went het net in Kolm. Wel geboren, wen het er net meer. Nou, dan de volgende vraag. Komen jou uit een muzikale familie? Ja. Ja, uit een muzikale familie, meesten. Nou, ik zou zeggen, alle je mailen info@kolmerkot.nl en vergeet net namen, adres, telefoonnummer, want er zijn prachtige prijzen te winnen. Wie heeft verder mooi programma? En ja, de squallen die spelen elke dag een belangrijke rol in dit gebeuren. En voor jou binnen dat de band van de professor Casimir Squallen. En zij vertellen u alles over techniek. Nou, dat doet juf Geeske. Het oernemen. Ik ben Geeske Dijkstra, ik ben techniekcoördinator op IBS, professor Casimir. En dat wie heek inzetten met techniek, dat liet ik even zien om hier te staan als professor Casimir. En wat we al hier doen op Squallen, dat wil ik hier even mijn liedse demonstratie zien. Dit zijn uw liedste buikers en die kennen hele grote bellenblazen. Let maar eens even zien. Wow. En dan gaan ze hoe nijdacht hoe ze dit doen, want er weer nikkel gewoon die zijn, het worden hele grote als ik er een magneet in lees. En dan ren ik terug naar groep 2, want die zijn eigenlijk al laboranten. Die zijn bezig met wetenschappelijke proefjes. Want wat ben je mondwan meer al? Welke vloeistoffen has broekt? Stroop, zout met water en ranja. En Ranja. En ik zie wel, je haalt al een paar stapeltjes. Want als ik hier eens als zag, wow, daar zit al 1, 2, 3, 4 kleurtjes op elkaar. Nou, en dan ren ik even terug naar Arnoud en Milan. Want die staan bij iets heel bijzonders. Wat is dit, Arnoud? Een kabelbaan. Een kabelbaan. En daar hebben we een prijs mee gewonnen, Milan. Hè? Waarom? Nou, dat is de creatieve kabelbaan. En want we hebben daar Een prijs mee gewonnen. Ja. We hadden er een prijs mee gewonnen. €200. Vertel even, waarom is dit de creativiteitsprijs? Wat moet het voorstellen? De wetterkringloop. De zinnetje, die schijnt op het wetter, dan verdampt het en dan wordt het een wolkje en dan gaat het naar het orenkant. Ja, en dan gaat het wolkje naar de andere kant. En was maar een cent, denk je het wolkje al? Ik keur je even mee. Want dan keur ik mij naar Femke. Daar komt het wolkje al aan. Want als het wolkje dan op deze kant is, Femke, wat gebeurt er dan? Gaat het regenen Ja. en dan gaat het weer in de groene, gaat het weer naar de zee en dan wordt het weer een wolkje en dan gaat het weer regenen. En zo is het een wetterkringloop. Nou, en voor dat idee gaan wij een prijs gekregen. En dan kijk ik even terug naar groep 5, 6. Want wat ben jij meer aan het doen? Nou, we hadden maar theestakjes en marshmallows een hege toren bouwt. Ja, en waarom is dit nou zo sterk worden, Indy? Tot 3 hoekjes te maaien en dan is het stevig. Is het stevig genoeg, Roy? Zullen we er een plankje op lezen? Of een mooi boek. Ik ga je een prachtig mooi boek. Lees er eens even een boek op. Ga je het stevig genoeg maken? Nou, lijst ook een derde. Nou, super, super. Nou, ik ring gauw terug, want ik ga maar een paar minuten haakje het. Want Dirk, jongen, wat ga je meer, hè? Nou, wie heeft werkt met de bierbox. En we hadden opdracht gekregen om van de set naar de C te krijgen. Hoe alle groene vlakken. En ze leren welke ding inprogrammeren en installeren en zo. Dat is ons heel goed lukt. Dat is heel goed lukt. Nou, ik vind het super. Dus ik ga wel in de gaten. Je bent eigenlijk al aan het programmeren met computers. Ja. Nou, super. Nou, je ziet wel, wij sluiten met uw techniek aan bij de beleving van de band. En we proberen het op een hele uitdagende manier te doen. Zie je, ben al ontwerpen en nadenken, onttesten.
en uitproberen. En als het dan slaagt of net, dat zien we, daar leren we van. Nou, en ik eindig in mijn groep 8, die gaan een auto maken. En die kan op luchtdruk vooruit komen. Let me gauw zien. Hartstikke goed. Geweldig. Keurig. En volgens mij is het nou wel een keer zien laten, hè? Die prachtige auto hier. Blaas hem nog maar eens een keer op, jongens. Je mag hem nog 4 keer opblazen. Doe maar. Nou, let hem maar los. Hij shit voor... Nou, een geweldig applaus toch. Ik zou voor juf Geeske, maar de band van de professor Casimir Squallen. Geweldig. We zullen ook proberen om contact te zoeken met de piraat hier in Kolm. Want hij heeft beloofd, hij wil ik even in de uitzending. Ja, daar is hij al. Voor goede kaas komt er ook goede muziek uit Kolm. Dit is op 96 megahertz Radio Bloemfontein. Want de Radio Bloemfontein gaat door. Oké, de luisteraars en de luisterende amateurs. We zijn dus weer Kolm met verbonden jongens met de Bloemfontein uit de noord- en oosten van Kolm. En ik ben er dus ook zeer mee ingenomen, luisteraars, en dat ik dus hier zo op de omroep ben, hè, met de Friesland. Dus zodoende voor het eerst weer sinds jaren aan de band met nu muziek van Wiesjat. Nou Wiesjat, ga er maar klaar voor staan, jongen, want hier komt hij dus, hè. Hier op de radiozender Bloemfontein met het veske over de Kolm. Wiesjat, doe maar, hè. Ja, goedemiddag, Kolm. Ga je horen? Soms wordt het wat te veel, door Dingstal te gaan. Verdwijnen hun sleur, van rusten drukken staan. En na uren rijden, dan komt ze op een plek. En dan komt het besef, nooit die nijdenster. Dit dorp is veel te mooi om te verlaten. Nog oude winkels, de kerk en een boerderij. Ik weet wel, want ik hoor de meesten praten. Kom naar de stad, je want dan hoort wel erbij. Maar ik zal wel gek wezen om even te gaan. Het bij mijn vrienden, de kroeg en mijn huis. Hier ken ik van iedereen op aan. Ja, in dit dorp, hier voel ik me thuis. Ik heb hier een hele mooie jeugd gehad. Ik heb een lieve vrouw. Ik heb ook 2 kleine kinders, waar ik verschrikkelijk veel van hou. Dan moest ik aan denken, misschien er wel weer. Ja, van buiten dit land, daar ken ik echt niet meer. Dit dorp is veel te mooi om te verlaten. En nog oude winkels, de kerk en een boerderij. Ik weet wel, want ik hoor de meesten praten. Kom naar de stad, die want dan hoort het erbij. Maar ik zal wel gek wezen om even te gaan. Het bij mijn vrienden, de kroeg en mijn huis. Hier ken ik je van iedereen op aan. Ja, in dit dorp, hier voel ik me thuis. Maar ik zal wel gek zijn om je weg te gaan. Het bij mijn vrienden, de kroeg
Hier ken ik van iedereen op aan. Ja, in dit dorp, hier voel ik me thuis. Ja, in dit dorp. Ja, in dit dorp, hier voel ik mij thuis. Kallen. Dankjewel. We je nou terug met de brandweer. Nou, hier zie je hem een geweldige mooie brandweerauto achter mij. En ja, ik denk net dat deze brandweerauto nog regelmatig uitloopt, maar vertel eens Jelle. Nee, deze auto broeken we inderdaad net zo vol meer. We hebben een hele mooie nieuwe tankauto spuit. En deze broeken we alleen nog voor demonstraties en bruiloften spul voor collega's. Dit is T-Fort uit 1924. Altijd in eigendom best van de gemeente. Nou, ik hoop dat de gemeente deze T-Fort dan bewaren wil. 26 april tijdens de feestweek Volle Meer. En nu gaan we naar het filmpje van de brandweer. Dieren in Noos, bij de Milieustraat aan de trekweg van de gemeente Komen. Jongens, kom je? Jenne, kom. Je kort er niet meer. Kom op, help me jongens. Sterk, je kort er niet meer. Pak mee. De ladder is te kort. Oké, kom maar naar beneden, straaltje water er tegenaan. Hé jongens, pak die mooie ketting samen even. Toch maar goed hè, dat een jongen levens had. Dan ben ik blij dat ik in mijn leven weer om had. Ja meesken, dat wie de brandweer van Kolm. Nou, ondeskundigheid of ongein, we weten het net. Maar ik ga ervan uit dat dit een grap wie. Geweldig. Wij je nou even terug naar de vlakstrijd, hè. Want Johan de Kapper, die heeft weer een oor in de stoel. En we zullen eens even luisteren wat ze daar nou weer te vertellen hebben. Johan, kom er maar in. Nog ietsje. Wat ga ik nou in vredesnaam van de morgen in de kapsalon jet? Zit u mij doen aan een playback show? Nou, dat hast u goed jet, maar wat wordt er wat afpraat bij die in die kapsalon? Ja, maar leven Ben, het is het belangrijkste weekend van het hele jaar in Kolm. De Kolmer kaasdagen, oude katdagen. Dus dan had ik dus toe aan mij dan zo. Maar zit u dat alleen aan doen? Nee, ik doe het net alleen, ik doe het met een paar vriendinnen en het wordt echt spectaculair. Nou, spectaculair. Dan mag er wel van goede huizen komen. Want zoals vorig jaar met de jongensgroep, dan mag er echt heel wat in bed om daar boven uit te komen natuurlijk. Hè? Nou, dat ben ik me niet eens. Vleent hier al vrouwen in Katzwijm en dit hier de man naar in Katzwijm. Dus ik ook? Maar trouwens, mij ding het bekje, we hebben stoes zo'n 20 april. Nou, ik zal je even vertellen. Dus is 22 april. Ze is toch helemaal verbaasd in wat ik daar doe. Maar dan moet je maar even goed opletten dan. Die zullen het al wachten. Oké. Ja, nou meesten, je hebt het al. Wat Johan nou weer uit dat zullen we dan wel tijdens de feestweken in Kolm. Wie in de nou naar
de beweging van Kolm. En dat is dansschool Swing and Move. Goed. Swing and Move, geweldig. Wat een beweging. Nou, in deze schilder zit er heel wat beweging. Wat een prachtig portret. Rein Halbersma. Ik heb die ooit kennenleerd en toen werden het al je kei in het atelier. Nou, dat is juist het, hè? Ja. Portretten, longenscheppen, bjemmen. En ja, maar vooral, ik ben voor de beesten. Hinders, kei. En ja, wat voorhanden is, hè, op het moment. En als wij dat vinden willen op internet, wat moeten we dan doen, Rein? www.reinhalbersma.nl. Meestal makkelijker kent net www.reinhalbersma.nl. En dit is geweldig. En we gaan nu terug naar uw Kolmer volkslied. Ja, Ale de Vries, maar de accordeon, hij zit alweer klaar. En Joet is de solist. Wisjard Meester. Kolm is het mooiste dorp van het land. Kolm, Kolm, de mensen wonen er op stand. Kolm, Kolm, het heeft zijn eigen taal. Ja, wat zuiden, wat luiden, die Kolmen luiden, dit dorp daar is van ons. Ja, wat zuiden, wat luiden, die Kolmen luiden, dit dorp daar is van ons. Een Kolmer weet alles beter, ja, dat zit in zijn aard. En elke keer staat hij weer te spuien in de vaart. De school, de kerk, de maatschappij, daar deugt geen donder van. Had hij het voor het zeggen, je was Kolm boven Jan. Maar atten buiten standaard waagt en zijt wat van dit vlak. Dan staan ze als iemand op en zingen volle bak. Kolm, Kolm is het mooiste dorp van het land. Kolm,
Kolm, de meesten wonen daar op stand. Kolm, Kolm, het heeft geen eigen taal. Wat zuiden, wat luden, die Kolmen luden, dit dorp dat is van ons. Wat zuiden, wat luden, die Kolmen luden, dit dorp dat is van ons. Kolm, Kolm, is het mooiste dorp van het land. Kolm, Kolm, de meesten wonen daar op stand. Kolm, Kolm, het heeft zijn eigen taal. Wat zuiden, wat luden, die Kolmen luden, dit dorp dat is van ons. Wat zuiden, wat luden, die Kolmen luden, dit dorp dat is van ons. Kolm, Kolm, is het mooiste dorp van het land. Kolm, Kolm, de meesten wonen daar op stand. Kolm, Kolm, het heeft zijn eigen taal. Ja, wat zuiden, wat luden, die Kolmen luden, dit dorp dat is van ons. Ja, wat zuiden, wat luden, die Kolmen luden, dit dorp dat is van ons. Is het mooiste dorp van het land. Kolm,